Bij het jacquard breien is het soms nodig om bepaalde kleuren in te pakken achter je werk. Dat doe je als volgt. Als je de patroonkleur in wilt pakken, de patroonkleur heb je vaak links vast, dan steek je je naald in de steek. Je legt de patroonkleur van links naar rechts over de naald heen. Je maakt de steek af met de achtergrondkleur. En je haalt je naald door de steek heen, waarbij je ervoor zorgt dat je ook weer onder die patroonkleur onderdoor glijdt. De volgende steek die maak je zoals normaal. En dan is aan de achterkant van je werk de patroonkleur ingepakt. Als je nou hebt dat je de achtergrondkleur in moet pakken, die ik hier in mijn rechterhand heb, dan steek je de naald in de steek, je slaat de achtergrondkleur om, je slaat de patroonkleur om en dan sla je de achtergrondkleur terug. Dus die haal je van de naald af en dan haal je de lus erdoorheen. En dan zie je dat de achtergrondkleur achter je werk is ingepakt. En zo pak je de verschillende draden in bij het jacquard breien.